Frans Duits, de ambassadeur van Buma NL. Ja, dat is wel een trots, kan ik wel zeggen. Ik werd gevraagd om ambassadeur te zijn. Ik heb daar eigenlijk niet over na hoeven te denken. Want ja, ik ben het Nederlandse lied, laat ik maar zo zeggen. Ik adem Nederlandse muziek en ik adem het in en ik adem het weer uit. Dus ik hoefde echt niet te denken van, wil ik ambassadeur zijn, ja of nee? Dat was gelijk een dikke ja. Wat doet een ambassadeur van Buma NL? Zorgen dat er zoveel mogelijk aandacht komt voor het evenement. En daarmee dus het Nederlandstalige lied wat dit jaar helemaal in teken staat. Dus eigenlijk heel veel radio-interviews, maar ook televisie-interviews. En het leuke is, ik mag vanavond ook de Rode Loper gaan presenteren. Dat is een programma wie eigenlijk alle artiesten ontvangt, de genomineerden van vanavond. En die ga ik het welbekende hemdje van het lijf afvragen. Hoe belangrijk is dit Buma NL festival voor de Nederlandse artiest? Heel belangrijk en zeker zoals nu, er is heel veel media-aandacht dit jaar. Dus voor alle artiesten is het gewoon heel erg belangrijk dat we gezien en gehoord worden. Ik vind het heel erg leuk. Ik heb ook een paar zittingen bijgewoond inmiddels al. En dat is leuk, want het zijn niet alleen de artiesten die vandaag in de zon liggen staan, maar ook de mensen daarachter. Dus de boekingskantoren, het managementkantoor, de platenmaatschappijen. Ja, die hebben toch allemaal hun eigen visie. En dat is wel leuk om te horen hoe dat in de wereld zit, zeg maar. Dan is er vandaag ook nog de awardshow met heel veel kanshebbers. Of ik een kanshebber ben? Nee, er zijn heel veel kanshebbers. Ja, er zijn heel veel kanshebbers. In allerlei soorten categorieën. Van beste album tot beste zanger, tot beste videoclip, tot beste nieuwkomer. En nog wel een paar. Dus ik denk wel dat het voor heel veel mensen wel spannend is. En zeker voor de nieuwkomers. Opent zoiets nou nog extra deuren voor je als artiest als je hier wordt uitgekozen tot beste nieuwkomer? Ja, zeker wel. Want je zit toch iedereen uit het vak, zeg maar, is bij de Buma NL Award aanwezig. Dus zeker als je nog niks getekend hebt of wat dan ook, ja, dan is het wel lekker dat nieuwe mensen jou zien.